We zijn hier bij het Kruiswetter, bij de Snitse Maar. Het is een druk bevaren stik, maar wij recreanten en de binnenvaart elkaar komt. Het is een knooppunt, dus skippen krioelen alle hier terug elkaar. En dat soort situaties zou je eigenlijk moeten vermijden, door ze een alternatieve route te bieden. We varen hier nu op een rustig en lege Prinses Margrietkanaal. En zelfs dan komt zo'n massief skip als deze us voorbij zetten. En als redelijk ervaren recreatieskipper is dat zelfs al een angstaanjagend moment. Saatje op zich varen wij kop op kop met in dit geval een Lieds bedrijfsvaartuig. Omdat dit schip de verkeerde kant van het vaarwetter nemen moet, omdat hij ooit die bregen net kan passeren. Voor u geldt precies hetzelfde. Als wij hier varen met een staande mast, zouden wij nou naar de verkeerde kant van het vaarwetter moeten. Er is geen fatsoenlijke wachttijger om aan te lezen. We moeten daar dus geen krioelen. We zitten dus in combinatie met deze scheepvaart terug elkaar heen, allebei in het verkeerde vaarwetter. Het probleem is dit, ze waren nog groter. De zo'n sleet, namens het al is een sleet. En als je in dit wetterke een schip deelhuist van 110 meter, dan is de hele vaart bezet door het schip. Daarnaast moet dat schip ook nog dit bregje passeren. Ja, dat gaat al op haren en snaren. En ter hen is natuurlijk het Chameleondorp. Dus de Chameleon die vaart hier bij wijze van spreken met een duwvaart met 50 bijen erin. Boord aan boord met een 110 meter containerskip wat amper door de bregen past. Ik moet er zuiver een beetje om lachen, want het is natuurlijk uiteindelijk een hele bizarre situatie. Ja, die bijen zijn zich nergens van bewust. Die hebben een mooie dag op het wetter en de gevaren liggen gewoon ontiegelijk op de loer.